had ik net al gezien dat er 2 van deze enorme tenten, ja dit is dan ook nog een partytent eraan geplekt en nog een partytent. Wanneer is dat bij je ook begonnen met het ganse Halloween gebeuren? Dat is eigenlijk begonnen toen wij in Amerika op vakantie zijn geweest. We zijn een keer in Amerika op vakantie geweest en dat was eind oktober, begin september. En toen was er door ook een flink aan het uitpakken met Halloween. En toen hebben we eigenlijk al gezegd van, oh dat moeten we ook eens een keer doen. En daar had jaren overheen gegaan en toen een jaar of, ik moet even liegen, 4 terug. Toen hadden we zoiets van, nou we gaan gewoon beginnen. En toen hebben we alleen maar vuur in de tuin. Ja, en dat jaar erop houden we de tuin van de buurvrouw erbij. En dat jaar erop hebben we de achtertuin. En het is eigenlijk steeds groter geworden. En dan komt er een thema binnen. Dus vorig jaar gaan we hier achter alles in het circus. Ja, dit jaar hebben we dan eigenlijk alles van het ziekenhuis. Dus het is een beetje uit de klauwen gelopen. De uitgang is door, hè? Ja. Het is een beetje uit de klauwen gelopen, maar... Maar duizen het ook voor... is dit ook nog van hoe? Nee, dit is het park en dan kunnen ze boeten hem en dan komen ze voor weer... Duizen het ook een beetje voor de reacties, om mensen te entertainen? Nee, eigenlijk er is het in principe niet in begonnen. Maar ik moet zeggen, het stimuleert wel om het jaar erop weer opnieuw op te bouwen. Want we kregen gewoon heel veel positieve reacties van mensen. Ja, maar dat is toch leuk, om mensen een plezier te doen? Ja, daarom hebben wij ook zoiets van, nou dan pakken we een avond dat iedereen gewoon kan komen, maken we er gewoon met z'n allen een gezellige avond van. Want dan giet dit voor zichzelf, giet je toch niet zo'n compleet circus opbouwen? Ja, nou ergens wel. Ja? Ja, want het is gewoon heel leuk om te doen. En Halloween is gewoon een heel leuk thema. Je kunt er alle kanten mee op. Je kunt doen wat je wilt, het is gewoon altijd goed. Bist ik nou ook zo'n type wat het liefste de heftige horrorfilms kijkt en zo? Ja, klopt. Klopt. Deze dat vroeger ook al? Ja, ook van kinds af aan heb ik dat eigenlijk al, dat ik er goed naar kan kijken, laat ik het zo zeggen. Die worden ze eigenlijk nergens bang voor? Niet gauw, nee. Ik ben niet gauw ergens van onder een indruk. Oké. Heb je er een verklaring voor? Nee. Dat is toch niet zo bang aangelegd best? Nee, ik denk dat dat aard van een beestje is. Een beetje de grenzen op willen zoeken. Oké. Wat zien die klassiekers dan, als het gaat om horrorfilms? Bist je een liefhebber van Chucky of van Poltergeist? Of, Nee, ik ben dan eerder van de Poltergeist. Ik vind de films met geesten en schimmen en zo, dat vind ik eigenlijk toch wel de mooiste eruit. Oké. Dus de eerste aflevering van Poltergeist, dat is toch wel een klassieker, hè? Ja, voor mij wel. En ik moet zeggen, de oude Exorcist vind ik ook wel wat hebben. Oké. Was het met Linda Blair, geloof ik, of niet? Dat moet ik niet vragen. Nee, het gaat me om de film en niet om de namen. Ja. En dat dan zo'n pastoor probeert om het kwaad uit te bannen en zo. Ja, met allerlei, echt dat bezeten zien van, dat een beetje dat mysterieuze wat er is, maar wat je niet ziet. Dat trekt mij wel. Oké. Maar ik ben verder, ik ben niet bezeten van... Zover als ik weet, nee. Van Halloween. Ja, maar daar haalt het volgens mij wel met op. Ik weet niet of dat iedereen er zo over denkt. En René doet alles net zo hard mee als die? Ja. Heb je zelf ook kinderen? Nee, als een Boris. Als een Boris. Is op dit moment. En wat heb je nog meer voor passies? Want toen had je het straks even over een manege, dus ook van peerderieën? Ja, wij hebben zelf 2 paard. Okay. En daar ligt toch wel eigenlijk mijn hart, denk ik. Ja. Ja. Cool. Ja, en je hebt natuurlijk, als je wat wil knutselen, er is altijd wel wat... Ja, het nadeel daarvan is dat je heel veel gaat bewaren. Zoals je ziet. Ja, op een gegeven moment heb je ook heel veel nodig en dan is het makkelijk als je het kunt pakken. Dus zo'n elektrische stoel, dat timmert je allemaal zelf? Ja. Zullen we nog een keer teruglopen? Ja. Kijken of ons nou weer nieuwe dingen opvallen. Kies mij, Boris. Ja, zussen. Ja. Dan gaat hij richtingsgevoel. Oké, dus dit wordt de Psychic Ward. Ja. Dit wordt de gesloten afdeling met de krankzinnigen.
want als ze de tweede keer rondloopt, dan zie je natuurlijk weer nieuwe dingen. Kost het geen kapitaal, Michaela? Allemaal die spinnenwebben ook... Nou, dat valt wel met. In de loop der jaren hebben we links en rechts veel verzameld. En heel veel materialen kunnen gewoon hergebruiken. Een beetje spinnenweb, komt dat uit een spuitbus tegenwoordig? Of Nee, dat zijn gewoon pekjes die je uit elkaar moet trekken. Nee, dat kan nou niet, jong. Kijk, René is toch een beetje aanwezig. Ja. Oeh, dat zin ik niet. Oh, wel. Ze zijn in, een klein beetje... Kijk ze. Ah ja. Right this way, the show's starting. We never dream of starting without you. Oh, en straks dan... Oh ja, hezen. That's it. Come closer. I've got something for you. Oh, het meer verhalen. Nou, je hebt er weer. Echt briljant. En hij is er straks ook dat er wat rook en zo uit van borrelende... Ja. We hebben hier staat de rookmachine. En bij de verkoeverkamer staat nog een klein rookmachine. En dat blazen we hier dan lichtelijk een beetje vol. Is het nou echt dat Halloween alleen in de Halloween-periode bij jou actueel is? Of... Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, het wordt gedurende het ganse jaar wel een beetje besproken. Je bent constant bezig als je eenmaal weer een thema hebt met opletten. Zo van, oh, dat is wel gaaf en dat is gaaf. Oh, dat kunnen we gebruiken of dat kunnen we dat van maken. Dus het speelt wel een beetje het ganse jaar. En straks in de verkoeverkamer de televisie duurt in het. Ja, dan doet het, maar er komt alleen een ruisbeeld dan op. Echt dat ruis. En dat loopt een heel klein beetje. Maar dat is ook in veel van die horrorfilms. Is Ja, dat natuurlijk ook, hè? Dat ja. ruis. Ruis is dan meestal wel iets... Witte ruis. Witte Ja. ruis. Gaat dat automatisch of zet ze hem nou naar aan? Nee, dat gaat op beweging. Als je er tegenaan tikt, dan begint dat ding. Kijk. Fantastisch. Die mensen moeten hier door, dus lichtelijk dat dat ding een keer beweegt. En Waar haal ze het allemaal vanaf? Komen mensen zich ook wel eens krijg brengen? ja, ook. Zeker hier, eigenlijk dit stuk zo van de straat, dat mensen wel zoiets hebben van, oh, kunnen dit gebruiken, kunnen dat gebruiken. Wat is nou de heftigste reactie die ze in al die jaren, 4, 5 jaar gehad is? Zien er echt wel eens mensen Ja, dat mensen schreeuwend weggerend? terugrennen, ja, terugrennen en weer de route gaan. Of iemand tegen desoriënteerd raken en nimmer weet waar je in moet? Nou, dat eigenlijk nog niet, want ze kunnen op een gegeven moment geen kant op. We hebben het wel iedere keer zo gemaakt dat als je er eenmaal in gaat, dan moet je eigenlijk met de flow een beetje met. We sturen de mensen wel altijd zo door waar we ze hebben willen. Niet dat ze ergens snel naar vanaf kunnen. En daar is natuurlijk ook lui die de zaak een beetje gaan opnemen, zelf ook, hè? Ook. Van de bezoekers. Ook, ja, er zijn mensen bij die spelen echt het ganse spelletje met. En dat is natuurlijk ook leuk. Mannen die het leuk vinden om de vrouw een beetje... Ook, maar andersom ook. Er zijn hier ook heel veel mannen die met zwier op de kop weer naar boeten lopen. Wat voor rol speelt ze zelf? Nou, Straks. wij lopen eigenlijk de hele tijd een beetje rond. Mensen die vinden het schema toch heel leuk om een interactie te hebben, een gesprek aan te gaan. Reacties met de ogen te reacties te delen. geven, ja. Dus wij lopen zelf eigenlijk een beetje rond. En hier en daar proberen we dan ook nog iemand te laten schrikken. Maar we hebben geen echt vaste rol in het geheel. Helst zich dat bij hoeveel mensen er... Nee. Nee? Nee, op een gegeven moment dan kijken we ongeveer zo wat er buiten staat. Want we zeggen wel altijd dat het gedoseerd eigenlijk een beetje doorloopt. Er staat wel altijd een figurant voor aan die dat een beetje in de gaten houdt. Niet dat iedereen in één keer naar binnen gaat, want dan stagneert alles. Maar ik zou echt niet weten
Nee, we houden geen telling bij. Nee. Ben je nou ook al bezig met volgend jaar? Ja, eigenlijk wel. Werd ze het thema al? Voor 80% wel. Oké. Een kleine hint. Ja, je hebt er een helm bij nodig. Een bepaalde oorlog. Zou zomaar kunnen. Nee, goed. Zou zomaar kunnen. Ja, supercool. Dankjewel. En graag gedaan. ontzettend veel plezier met... ja. En noem nog even de datum waarop het met de figuranten is. Dat is de 28e. 28 oktober vanaf 6 uur Tot... tot de laatste noem schiet.